Een bijzonder beeld joert in bedaad. Tiental boten lees al een skof te wachten in het dorp, omdat de bregen net bezinnen worden ken. De oorzaak? Onderhoudswerkzaamheden op het stroomnet. Liander is hier bezig in het dorp. En een gedeelte van het dorp is van de stroom afsluiten. En ja, ik de bregen. De bregenwipper wist van neert. Maar nevens Liander binnen 200 huishoudens en ik de gemeente op een hichte stelt van het onderhoudswerk. Ergens in de communicatie is het likwels misgong. En daardoor binnen de bootjemeisken de dupe, zei ik de bemanning van de Marie, die iets van de morgen vanuit Haas op een reisgong richting Denemarken. Ja, wij kwamen hier bedaard in en wij hier een tocht van, de bregen zijn wel open gaan. Maar we waren hier toch oren watersporters al was koud. Er kwam al een onrennen die zei van nee, de bregen is dicht en je moet hier maar onlezen, want het komt net goed zo. De meeste bootjemeisken maken haar jood likwels net drok, ze hebben vakantie en hebben het volontierd. Ja, we hebben badkipjes dingen en we hebben boekjes bij ons en we hebben fietsen bij ons. Dat is het probleem net. Het komt wel goed. Om 12 uur heen wie de Weststroom. Na een reset van het systeem kon de bregen oren letter weer bezinnen worden. Voor skipper Fokkers en zijn bemanning had de vertraging wel gevolgen voor de rest van de reis. En wij moeten dan op een bepaalde tijd we het zeegat uit om dan met de app en de vloed goed te rekken dat we op een goede manier met de stroom mee richting de Duitse eilanden komen. En dat moeten we nou heel eens plannen. En met deze wien is het net zo mooi om dan midden in de nacht voor te gaan. Dus dat kost het dus waarschijnlijk een dag, misschien wel oorldag. En dat is op een reis van een week is dat heel volle.